Voor Montfort een cruciaal duel, want bij verlies is de ploeg uit Montfort dus degraderen. Het is Harkemasse Boys wat de eerste kans krijgt. Want het is in de 7e minuut Oebele Skokker die een voorzet voorbereidt en dan komt er gevaar van eigen speler die hem haast in een goal ticket. Andy van der Vliet krijgt oer de goal. Maar in de 24e minuut de vrije trap van Roel van der Meulen. En die vindt daar de holle van Marcel Pannenkoek. Hoewel beide ploegen nog kansen krijgen, blijkt het de winnende treffer te wezen. Harkemasse Boys doch nog mee en Montfort leidt eruit. Het is dit wie een wedstrijd, dat is hier de jongens van de week ik zo, het is alles of niks. Als juist maar het publiek, of het publiek wie toen wij het veld opkwamen, dan weer alle van Harkemasse Boys en dan wij er ook in ik en dan ja, die meesten die doen dit hiervoor en dan wie het net best en wie misschien net topklasse waren, maar de Parks vond 3 punten en dat gevoel hoe heerst en ook eerst op naar HC.